zijn we weer. Welkom terug. Ooit begon ik ook met een YouTube-kanaal, jongens. Het is echt zo. Ik begon ooit met een YouTube-kanaal. Dat is toch echt even gek? Besef even dat ik ooit begon met YouTube. Wow, wat een drama. Ja, mijn video's zijn ook niet altijd de beste geweest, jongens. Jullie kunnen maar een zeikert vinden dat ik op kakers reageer van... Ei, dit is kut. Ja, het is ook kut. Mijn video's waren vroeger misschien ook wel kut. Dat gaan we vandaag zien, jongens. Ik heb mijn eigen kanaal gesorteerd op oudste. En ik heb maar liefst meer dan 500 video's op mijn kanaal. Dus er is genoeg om te concluderen. Hier zie je. Ik zie al deze views. Allemaal bijna niet bekeken, zie je. Maar 3K of zo. Hier zelfs 400, 2K, niks. Helemaal niks niet bekeken. Nou, ik heb hier al zo lang niet naar gekeken, jongens. Besef even. Ik zal jullie wat grappigs vertellen. Ik weet niet of ik het ooit al heb gezegd. Misschien in een andere video. Dit is mijn eerste video, maar volgens mij was in werkelijkheid dit mijn eerste video. Of deze. Tenminste, mijn eerste video was niet mijn eerste geëdite video. Ik was begonnen en ik dacht, oké, weet je, ik maak er een paar. En dan kan ik zelf kijken op welke volgorde ik hem wil uploaden. Volgens mij had ik dit allemaal al klaar liggen. En toen heb ik het een beetje zo om de week geüpload of zo. Slim, hè, van je boy Jeremy. Nou, top. Zullen we gewoon deze video kijken? Tenminste, even een stukje van deze video kijken. Oh my god, dit is hem. Nou, wat is nou echt mijn eerste comments? Hier, mijn eerste comment, jongens, was: welke server is dit? They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, you just can't get into... Van welke server is dit? Wauw, deze video is echt AIDS. Oh, dat is alweer 2 jaar geleden. En dit is 3 jaar geleden. Dit is de eerste comment. Hier, deze comment is zelfs al oud. Ik had 1 comment op deze video. Zo bestond de video. Hier bestond de video uit. Wat? Wat? Ik nam mijn audio op. En ik nam mijn game op. En daar knipte ik gewoon een heel klein stukje. Zie je, de video is ook maar 321. Trouwens, mijn microfoon nam ik op met mijn iPhone. Waarom wilt hij hier niet springen? Waarom niet? Lekker veel enthousiasme. Oh, wat een mooie loot was dat, zeg. Je hoort ook echt aan mijn stem dat zo enthousiast. Kut! Donder op! Nee! Ja. Precies nog hetzelfde karakter als vroeger. Ren maar weg. Van, oh nee, ik ga dood. Fuck off. En dan rent hij ineens weg. Ik heb je. Ja, all me. Met je iron chest fucking spullen. En ik heb die schoenen nodig. Kom terug. Yes. Ik heb hem. Kijk, hier was ik nog de pro. Kabam, baby. Kabam. Hier was ik nog pro. Yeah. Ik zie daar iemand. Die gaan we doodmaken. Oh nee, it's a trap, Jer. It's a trap. Heb ik ook. Oh nee, I got trapped in here. Ja, bij elk plopje dat ik schoot, deed ik mijn plop. En het was opgenomen op de laptop, volgens mij. Toen ik mijn nieuwe laptop kocht, toen dacht ik, oké, nu ga ik YouTube doen. Hoppa! Number 2, baby! Oh, hij zat vast hier! Oh, dat is gewoon op McDonald's. Nee! Kut, was dat nou Ronald McDonald? Je gaat me niet vertellen dat Ronald McDonald was. Het was Ronald. Fucking Ronald! Een paar jaar later ontmoet je een Ronald die alsnog kut is. Hoe kut is dat? Nee, dat was een grapje. Oh, dit was Hunger Games met mijn beste vriend Cas. Ik weet niet wat hij nu doet. He's somewhere on earth. Maar okay, was altijd zo geniaal met deze guy. Ik heb het gehaald. Waarom ben jij zo'n beest? Nou, ik weet ook gewoon nog dat ik deze video heb ik geëdit terwijl hij naast me zat. Want dat kon gewoon. Godverdomme, ik spring zelf het water. Oké, ik ga er weg. Ik kan ook nog steeds van mij lachen. Ik heb helemaal geen zak. En ik weet ook om die kleine edit, ik heb helemaal geen zak en ben super hard gelachen, jongen. Help! Die gil, dat was hij. Onze humor was super sync. Pak me altijd. Dude, ik moest wegrennen voor die bitches die nu achter me aan zitten. Oh, we zaten volgens mij ook in dezelfde kamer ook hier. Hij zat hier volgens mij achter mij toen. Waarom is het donder? Waarom is het donder? Twee. Nee, ze zitten hier maar achter je aan. Ga terug! Ja. Oh, je werd geraakt door bliksem. De donder ging niet aan. De donder. Dude, wat doet die donder? Dude, wat doet die donder? Het lijkt nu ook alsof ik de video al vult terwijl je mijn stem hoort, weet je wel. Terwijl ik niks zeg. Hij zit bij een chest, wacht. Oh, kut. Ik ken dit stuk nog zo goed. Hij heeft een zwaard! Nee, ik ga dood! Kut! Ik heb hem doodgemaakt, bitch. Waarom moet ik altijd dood? Kas, jij helpt niet. Ik vind het zo grappig. Er komt iemand aan. Maar ik moet even schoenen aan doen. Ja, er is hij al. Yep, en dat was hij. Oh,
zal deze keer wel goed voor je zorgen. Dank je. Hoop ik. Oh, kijk, we waren hier al naaiers. Vroeger waren we al naaiers. Johannes. Oh nee, dat kan ik helemaal niet schrijven. Hier, kijk dit. Hij wil team worden. Ja, zeg gewoon, zeg team en dan komt hij naar beneden en dan slaan we hem dood. Hier, okay, we zijn een team en dan slaan we hem dood. We zijn echt dat Jennis weer. Kan ik hem naar beneden komen? Wacht, we geven hem eerst eten en dan vallen we hem aan. Oh, wat een tactics, jongens. Dit is waarom ik jullie allemaal niet vertrouw als ik jullie tegenkom op Skywars. Zullen we het doen? Ja, fuck it. Ja! Wat een eik. Hierna wilde hij nooit meer teamen met iemand waarschijnlijk. Ik weet nog dat ik zo'n grappig stukje had, volgens mij. Even kijken. Dat was ook met Cas. We gaan allemaal dood. Oh, dit was zo grappig, hè. Ik gebruik ook elke keer hetzelfde liedje. Ja, dit was zo grappig. Donder. Je hoort hem ook weer schrikken. Nee, je gaat eerst een foute kut komen. Oh mijn god. Ik hoor het achter me. Help, het licht. Wat dan even team dan? Hotseflot, wat een diamond. Is deze totale chaos. Oh, de humor sink was on point. Hij redt weg, schiet hem met je pijl. Ik had me gehit, man. Oh. Ik ook. Kut, je hitte mij. Ja, godverdomme, uniform. Timing, de bliksem. Oh, geniaal, ouwe. Hier, lag zo erg hierom. Hoe kut is dat? Je ligt gewoon hier. Oh, hij is weg. Check mijn outro, jongens. Fucking Buzz Lightyear. Ik vond dat een vet karakter. Hier, dat is mijn oude intro. Yo mensen van Altijd Compilaties, welkom bij een nieuwe serie. Ik zou ook echt yo mensen van Altijd Compilaties kunnen zat. Dat was ook echt op de D&D-server was dit. Ik weet niet of ik Access had gekocht of dat ik Access had gekregen. Ik denk gekocht, want het is fucking 3 jaar geleden. Toen had ik nog niet eens contact met hun. Tenminste, dat weet ik eigenlijk niet. Hier, want ineens deed ik deze thumbnails. Dat was best wel een goede stap voor mijn kanaal op zich, die thumbnails. Want het heeft een beetje mijn karakter gegeven. Die kleuren. Maar op een gegeven moment kapte ik ermee. Want het had niet zoveel meerwaarde meer. Ik kon meer als ik het wegdeed. Oh, hier. Ik heb nog een video met Cas. De video met de minste weergave. Is dat zo? Een jaar geleden. 542 weergaven. Kijk mijn hoofd. Oké, hebben we tactieken? Ik praat ook heel zacht. Want ik vond het heel irritant als mensen thuis waren. En mensen hoorden me opnemen. Dat vond ik echt fucking kut. Ik heb een steek. Ik lag ook hard, jongen. Cas, ik lopen. Ik ga dood. What the fuck? Waar ben jij? Wat is dit? Ik weet nog een keer een heel leuk verhaal van vroeger. Dat ik was bij Cas thuis. En ik wilde één faal op zijn computer wilde ik veranderen naar porno. Gewoon voor de grap, zo'n mapje. En toen deed ik per ongeluk alles wat op zijn desktop stond, veranderde ik daarnaar. Echt alles. Het was echt zo porno 1 tot en met 500 gewoon. Tot en met rechts en rechts onder zijn beeld. Toen heeft hij maar alles veranderd naar koekjes. En de allerlaatste keer dat ik hem sprak een paar jaar geleden, volgens mij is het echt alweer een paar jaar geleden dat ik hem daarover sprak, zei hij dat hij nog steeds zijn alles nog steeds koekjes heette. Geniaal. Kijk, de pixels ook. Ik kon niet opnemen. What the fuck, gast? En ik lagde ook heel erg. Hoe irritant is dat? Ik ben hier echt saai, man. Ik ben hier echt heel saai. Ik zeg echt helemaal niks. Pau-pekka-papa-lullo. Ik zeg nu in deze video ook niks. Ik bedoel, hoe kut is dat? Wat is dit? Oh nee, want deed ik dat? Meen je niet? Oké, even voor de duidelijkheid. Dit soort intros konden toen al niet, maar kunnen nu ook nog steeds niet. Ik heb het gehaald. Met wie was ik hier? GG. Volgens mij was ik hier met allemaal vrienden van Kingdom of zo. Oh, meerdere hebben we het gehaald. Ja, ik was hier met allemaal Kingdom vrienden. Hoe grappig. Oh, dit was mooi, man. Ik speelde hier gewoon. Dit was letterlijk de tijd dat ik nog in mijn vrije tijd Minecraft speelde. Mei 2014 speelde ik in mijn vrije tijd als ik van school kwam Minecraft. What the fuck? Dat is het! Heks, jongen! Heks! Heks! Heks!
Hacks! Oké, daar was ik heel boos. Nice aflevering, nice intro. Oh, ik probeer echt weer nostalgie op te graven als een malle, jongen. Het waren basically mijn eerste filmpjes allemaal, mijn eerste GTA-video, jongens. Ik ben als eerst begonnen met GTA, want ik deed al... Kijk wanneer ik GTA deed. Ik deed op december 2013, deed ik al GTA. Oh mijn god, de alte compilaties kerst special, dames en heren. Dashing through the snow, one horse open sleigh. Ik heb toen letterlijk, ik heb iedereen waarmee ik speelde, had ik een line gegeven. Er zitten hier heel veel YouTubers in ook. Dartnell zit erin. Er is iemand van de server. Enzo. Ook iemand van de servers. Hij is van de server. Job van Doe Maar Gamen. Job van Doe Maar Gamen zat erin. Don zat er. Ik kende Don hier al. Don was hier al een manker. December 25 december 2014 kende ik Don al. Weet je wat ik kut vind? Dat ik soms op straat, als ik word aangesproken door kiddo's of door mensen, dan vragen ze nog steeds of ik Jeremy ben van Altijd Compilaties. Of altijd de laatste die ik gekregen had was, ben je Jeremy van Altijd Complicaties? Mijn naam is gewoon Jeremy en mijn kanaal is Jeremy. Heel lang al nu. Oké, jongens, heel erg bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie de volgende keer weer te zien. Heet jullie nu al de Jeremy's? Ik weet het nog steeds niet. Oké, hey, check je later, jongens. Peace out. Poker chip out. Banditos. Whatever.